But one had another job the Egyptians wanted it to do. Perhaps the most important job of all. Ze hadden zijn hulp nodig. Op het bouwterrein. De oude Egyptenaren waren dol op bouwen en ze apprecieerden ook schoonheid. Maar mooie gebouwen kun je niet creëren zonder precieze metingen. En precies meten kun je niet als je niet weet wat je eenheid is. Dat wil zeggen, wat je bedoelt met 1. Om dat probleem op te lossen, zouden de Egyptenaren iets doen wat niemand ze ooit had voorgedaan. Ze legden hun eigen versie van 1 vast. Ze baseerden zich op de lengte van een man zijn voorarm, van elleboog tot vingertoppen, plus de breedte van zijn handpalm. 1 stond nu bekend als de L, de maatstaf van alles. De onbetwiste heerser. Deze officiële enen, de modelstokken van de L, waren zo belangrijk dat ze streng bewaakt werden in de tempels. Er werden kopieën van gemaakt en uitgedeeld, zodat iedereen in dit grote rijk, bij elk bouwproject, precies wist wat er met 1 werd bedoeld. And with this simple measuring stick, the Egyptians were able to complete their vast construction projects with astonishing accuracy. En als 1 niet de L was geworden, waren sommige wereldwonderen misschien wel een tikje minder wonderlijk geweest. By transforming one from counting things to measuring things, the ancient Egyptians hadn't just opened up a whole new world of bespoke tailoring and fitted carpets. They had made one the measure of all things. One had become the ruler. But its destiny was even more special. One was about to become the essence of the universe. It all began about 2,500 years ago in ancient Greece, or modern Greece as it then was, because of a chap by the name of Pythagoras. Pythagoras. Did he have a theory or something? The square of the hypotenuse in a right-angled triangle is equal to the sum of... That's right, Pythagoras' theorem. Bit of a bore, I never quite understood it. Well, actually, I think that Pythagoras was a pretty interesting bloke. Oh, yeah? He had a school in which all his pupils had to give up their worldly possessions, eat only vegetables, and swear never to touch beans. Why on earth not? Pythagoras believed that when you fart, a bit of your soul escapes. Amazing what you learn in schools nowadays, isn't it? Het klopt wel dat Pythagoras een beetje raar deed. Hij was in Egypte gaan studeren en toen hij weer thuis kwam, richtte hij zijn vegetarische wiskundeschool op. Hij probeerde er de mirakels en de mysteries te ontsluieren die in de getallen vervat liggen. Pythagoras was the first man to come up with the idea of odd and even numbers. And he gave them sexes. 1 was male, 2 was female, and so on. Hij had ook iets met hele getallen of verzamelingen van enen. Hij merkte dat sommige hele getallen mooie vormen maken. 3 vormt een driehoek, 4 een vierkant. En 1 plus 2 plus 3 plus 4 is 10. En dat vormt een magische driehoek. Pythagoras was er ook van overtuigd dat 1 uiteindelijk een van de fundamentele filosofische vragen van die tijd zou helpen oplossen. The Greek philosophers were forever trying to find out the one thing that everything is made of. One philosopher said everything's made of fire, another air, another water. Pythagoras said that everything was made of numbers, including music. To find out what Pythagoras meant, I've come to the Waterbury Garden Centre in Oxfordshire. Oh, thank you very much. All I need now is a mathematician. Oh, I'm a mathematician. Oh, what a bit of luck.
But if you want to find out about Pythagoras' music and maths, we're going to need some pots of rather different sizes. Good Lord. Perfect. Pythagoras wanted to understand why certain combinations of notes sounded so beautiful and harmonious. So if we play a pot, we get a note, la. But if I combine it with the note of this pot, la, it's rather a bad combination. Let's listen to them together. Oh, yes, that doesn't work at all, does it? But if I play this pot here, la, la, that's a beautiful combination. Let's hear them together. But why is it such a beautiful combination? And the answer is mathematics. The relationship between the weights of these pots is in a perfect 1-to-2 relationship. And it's that combination of whole numbers which makes this such a nice sound. As opposed to the first pot, this is sort of a 1 to 1.264, not a nice whole number relationship, which is causing the bad sound. So Pythagoras is saying that the harmonies are combinations of whole numbers. That's right. Numbers that are collections of ones. Pythagoras realised that these whole numbers are really why things sound so beautiful, and it excited him so much he realised that really mathematics was the base of everything, that it would explain musical harmony and the cosmos, and this is why he coined the phrase the music of the spheres. So, shall we? Oh, I don't see why not, yes. Als de schoonheid van muziek afhing van hele getallen, redeneerde Pythagoras, dan moest dat voor alles gelden. En omdat hele getallen verzamelingen van enen zijn, moet 1 de essentiële grondstof zijn waaruit het heelal is opgebouwd. Zoveel bewondering was 1 nog nooit te beurt gevallen. But ultimately, Pythagoras' whole belief system was doomed. And ironically, it was the triangle that made him famous, which was to prove his undoing. Als 1 aan de basis van alles lag, moest het ook aan de basis van elke driehoek liggen. Zelfs van de rechthoekige driehoek met 2 gelijke zijden. Maar dat is nu net het probleem. Het klopt niet. Pythagoras probeerde de 3 zijden een precies aantal eenheden te geven, maar het wou maar niet lukken. When one of his disciples tried to point this out, the others drowned him. Pythagoras' whole belief system that the world was made up of units was a lie. Die arme oude Pythagoras was onderuit gehaald door zijn eigen meetkundige lievelingsvorm. Maar 1 stond intussen klaar om een nieuwe carrière te beginnen. Alleen moest hij deze keer een beetje minder echt worden. Like everyone else before him, Pythagoras couldn't conceive of numbers unless they represented actual things. 1 was not a 1 unless it stood for 1 chair, or 1 step, or 1 television presenter. But the mathematicians who followed Pythagoras broke free of these constraints. Yep, Archimedes, famous today as the world's first streaker, but in fact the greatest mathematician of ancient times. Archimedes was verzot op spelletjes met getallen. En hij verplaatste de wiskunde naar het rijk van het onvoorstelbare. Want in zijn spelletjes liet hij getallen onmogelijke dingen doen. Zoals becijferen hoeveel zandkorrels je nodig zou hebben om het heelal te vullen. Sommige van die spelletjes lijken best geschift, maar ze leverden soms praktische resultaten op waar we nu nog altijd ons voordeel mee doen. For example, he was obsessed with what would happen if you took a sphere and turned it into a cylinder. What would be the difference in area covered? Well, personally, I don't give a fig. But for Archimedes, it was the proudest moment of his life when he finally succeeded in working out the formula.
And although it was a piece of pure mathematical bravado, it did actually prove to be amazingly useful in the end. Because thanks to Archimedes, later mapmakers could take the globe and turn it into a flat map. 1 was nu niet meer de essentie van het heelal, maar hij hielp wel een gouden tijdperk scheppen. Dat van de theoretische wiskunde. Maar er was een nieuwe orde op komst. En 1 zou spoedig gedomineerd worden door een volk met heel andere obsessies. Archimedes woonde in Syracuse en toen de Romeinen daar in 212 voor Christus binnenvielen, was hij verdiept in een bijzonder boeiende berekening. Hij was zo verzonken in zijn werk dat hij alleen kon zeggen: wil je me niet storen alsjeblieft? Maar dat was misschien niet zo'n goed idee. It was the end of theoretical mathematics in the classical world. The Romans weren't interested in airy-fairy abstractions like how to calculate the weight of all the goats who ever lived. They were interested in power. En of hij nu wilde of niet, 1 werd een knecht van Rome. Hij moest de wervelende wereld van de abstracte wiskunde achterlaten en zich bezighouden met meer praktische beslommeringen. Hij werd de ruggengraat van de Romeinse wereld, want de Romeinen gebruikten hem voor de strakke numerieke indeling van hun leger. Er waren 10 soldaten in een sectie. En 10 secties, of 100 man, werden een centurie genoemd. Two centuries were called a manipulus, which means literally a handful, which I imagine 200 Roman soldiers probably were. Zelfs straffen werden bepaald via numerieke principes. Als een legioen een smadelijke nederlaag had geleden, werd het gedecimeerd. En dat komt van het Latijnse woord decem, of 10. Schuldig of niet, 1 op de 10 soldaten werd geëxecuteerd. The great aim of the Roman world was to keep things ticking over. Theoretical mathematics just wasn't them. Mark you, I'm not surprised. I mean, the Roman numerals don't exactly make it easy, do they? I mean, look at them. Het zijn eigenlijk maar variaties op de oude krassen op een bot. De enige nieuwigheid zijn de symbolen voor de meer onhandelbare getallen. V voor 5, X voor 10, C voor 100 en zo verder tot hun symbool voor 1 miljoen. Maar het blijft een simpel telsysteem. Handig voor datums op grafzerken, maar niks voor ingewikkelde theoretische wiskunde. Well, you try writing a billion like that. In modern numerals, it takes me about 8 seconds. I tried it. In Roman numerals, it would take something like 16 minutes. Het hoeft dan ook niet te verbazen dat de Romeinse getallen niet eens werden gebruikt om te rekenen. Dat werd gedaan op het telbord, een voorloper van het telraam. De getallen zelf werden alleen gebruikt om de resultaten te noteren. Misschien is het geen toeval dat geen enkele Romeinse wiskundige vandaag nog enig aanzien geniet. Maar naarmate de Romeinen hun rijk uitbreidden, deed hun getallensysteem dat ook. In de volgende 500 jaar kwam heel Europa onder Romeinse controle, van Spanje tot Turkije. En zelfs toen hun rijk uiteindelijk aan het afbrokkelen ging, bleven hun getallen overeind. Het Romeinse systeem leek misschien onverwoestbaar, maar dat was het niet. Zijn uitdager kwam uit het oosten, en meer bepaald uit India, in het jaar 500 of ergens rond die tijd.